Hey guys, welcome back to my channel. Today I'm going back to the Netherlands. Yes, I don't wanna leave. Hier was echt leuk. It was a pleasure. Cousin, ik heb echt genoten daar. Dankjewel voor alles. And look, our bus is ready to oei! Yeah, look, our bus is here. Now we're getting in because it's like 2 hours to reach the airport in Warsaw. So yeah, stay tuned. Dag iedereen. Hoi. Kijk, het is 11:06 en we vertrekken al. Zie je wel? Hij ziet het wel. Nee, hij zwaait gewoon. Ik hem Hij daar. ziet het wel. Je ziet... Nee, hij ziet niet. Hij ziet het niet. Bye woetj. Doei woetj. Bye. Kijk hoe laat het is. We zijn echt vroeg aangekomen. Eerder dan verwacht. So we're at the airport. But I'm hungry and I didn't bring food and so I have to buy something here on the airport for in the plane because my luggage was stuck. But yeah, you don't get food at Wizz Air. You have to buy in the plane and it's very expensive. So yeah. Okay guys, we zijn al hier bij de gate. Ik ga nu instappen. Ja. Nee, maar ik wil zeggen dat ik prayer heb. Zeg hij. Dus ik mag eerst. En we moeten eerst wachten. Business class is afvatten. Sorry? Hij zei hij doet het, ik pas er niet op. Oh, jawel. Kijk hier. Jawel, pas erop, ja. Ja. Hey. Hey guys, we are here. Een vlog, heb je een vlog? Jawel. Iemand moet zoeken Sissispong. Kom je vandaan? Nederland, Amsterdam. Nou, je hebt een accent. Oh, Suriname. Suriname. Okay. Jawel, kijk, ik ga je een kaartje geven. Ik dacht aan het tillen. Dat ook. Ik heb op Bonaire gewoond. Ah, oké. Dus papiamento? Jawel. Papiamento. Sim, então papiamento. Ah, você também? No, yo vivo en Santo Domingo. Oh, ok. En Santo Domingo, pero a mí me gusta visitar Curaçao y... Oh, Un placer. it's good. Get here, guys. I'm leaving Poland. I catch flight, not feelings, you know. Ik zit daar in het vliegtuig. Kijk hier. Zo ziet de Wizz Air eruit voor degenen die nog niet zijn gevlogen met Wizz Air. En ik zit raamzijde. Echt leuk. Kijk een twin daar. Maar andere Wizz Air. Kijk mijn tante en mijn nicht daar. Look at them. Bye bye. Bye Poland. Ik had dit ook al op airport. McDonald's met kip en zo en gewoon salade. Heerlijk hoor. koffer allemaal die anderen zijn hun koffer daar aan het halen.
Because I had priority, you know. So ik mocht mijn koffer in het vliegtuig meenemen. Maar hun niet. Jammer, hij gaat, you know. Maar ik denk dat ik het hierbij afsluit. Want ik ga nu met de trein naar huis. En dan ben ik thuis. Dus dat was het. Polen was amazing. Nogmaals, thank you. Stanley, Nassima, Carlos, thank you for everything, you know. Dankjewel voor jullie tijd en de leuke tijden die ik met jullie mag spenden. All the fun memories en zo van Polen. En ik kom zeker terug. So, bye bye. Oh ja, niet Stanley en Nassima en Carlos alleen, maar natuurlijk zijn er meer zoals Shanara en bla bla. Nou, dat gaan jullie jaloers worden, you know. Maar ik heb meer tijd met hun, met die anderen gespeeld vandaar. Maar jullie know I got jullie in my heart, you know. So, one love.